Het weer vannacht ben ik van de morgen betiet nog pittige buien, flinke buien met tonger, maar soms flink wat wetter, maar hagel. En dan gaat het er even omheen. En today kwam er heel iets meer opklarings, maar stabiel weer het nog net. Wel, joen en vannacht. Joen eerst nog een bui of een buiken. Verder liep het te droog te blijven en vannacht ik droog waar. Er komt wel eens even wat meer bewolking, maar de opklaring is binnen druk. En de temperaturen die zakken aardig. 611 graden, de heetste temperaturen op de eiland. En de wind west-zuidwest, matig en vrij krachtig. Dan zetten we terug naar morgen. Dat wordt een dag maar bewolking. Ja, misschien in een petite maand nog even of in de maand nog even een beetje zinnen. Maar ik ga het op een beroende loft morgen. En in de maand komen ze op wat rein. In de middag droog waar. In de joentijd waarschijnlijk ik droog. En de temperaturen morgen zijn 15 graden. En de wind morgen, ja, die helpt aan. Die wordt krachtig. Krijgt 4 van 6 in het waardgebied. Misschien in het waardgebied betiden wel even de kracht zon. En dat alles zuidwest tot zuidwest waait. Het zal duidelijk wezen. Op het vasteland is het al wat rustiger en matig en vrij krachtige wind. Dan de nacht komen ze op wat ruim of een enkele bui. En dan op naar je vreed het fruitje. Vreed ik bewolking, ja, een protte bewolking. En ik denk zelfs dat het wel eens hier en daar bewolkt blijven kan. En vierders komen ze op een bui of een buik of het lichte ruim. Dat vooral in de maandtijd van een patek in de midden, maar in de joentijd weer droeg. En dan sneeuwen en sneeuwen, 2 droege dagen. En dan hebben de zinnen er aardig bij. En de temperaturen, vreed zijn 15 en sneeuwen en sneeuwen zijn 16 of 17 graden. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.